Al 100 jaar worden bij Hoogland in Burgum graafkisten maken. Het is een echt familiebedrijf. Op dit stuit staan Wouter en Tolly, de derde generatie, nog onder het roer, maar de opvolgers staan al klaar. Dit weekend wordt het jubileum grutsk gevierd. Dat houden we een Paken te danken. Paken die is in 1924 begonnen hier in Burgum. Kocht een stuk grond op een Oordersingel. Had er een huis bouwd met een timmerwerkplaats. En daar is het begonnen bij markiezen, zinneskermen, lietsmeubelen en liedkisten. Hoe is het van je dat je hier nu al 100 jaar dwaande binnen? En hier wordt geweldig. Het is net altijd even makkelijk. Nee. In 60 jaar zijn er nog 100 bedrijven die kisten maken in Nederland. En er zijn misschien 600 van oefenen. Het is gewoon een kwestie van trots zetten en volhouden. De nieuwe generatie, de broeren Volkert en Jos, staan klaar om het fabriek over te nemen. Van jongs af aan binnen zij grutbracht met deze bedrijfstak. Ik ben erin opgegroeid. Ik bedoel, als lidse band toen rond ik er al om. Dus ja, wie weet er net oors. Het is kijk als meubelmeidje. Net om je meidje het laatste meubelstuk van in. Van het skuren aan het spiekerien. En zelfs beklaaien van de kisten, alles wordt je dingen in Burgum. In al die jaren binnen er verschillende zaken verloren. Het wordt wel persoonlijker. Kisten in een rauwe kleur of bestekkerje. De mensen hebben ook steeds meer wensken. Het bloot net bij de fabricage van de kisten alleen. Hoogland regelt ook het vervier. 9 rouwauto's hadden ze op de dik. Tolly had zelf tolwier efter het stuur zitten. In rit zullen ze neer verjitten. Mag ik dat zeggen van die hoeren? Dat denk ik niet. Ja, natuurlijk. Nou, ik ga een keer, toen we in Ljout een pooier vermoorden. En die uitvaart hebben we dus die en toen hier ik dus de auto vol met hoeren, zo'n hoeren erin. Dus dat weer wel echt heel apart. In deze sector bloot er altijd wel werk. Maar net alles zit de familie Hoogland mee. In 2014 baant het hele fabriek rond de groente aan. Het vuur begint in de spuiterij en zorgt ervoor dat er niet oerbloot. De hele hal en het jonkenlizend banen aan. Persoonlijke bezittings gaan in vlammen op en ook zakelijke dingen gaan verlen. Hier de administratie nooit de 30 jaar van die Paken en alles, maar ook alles is voor. De grootste domper die dat een week Nijderbron vonden we zo'n levenloos op een vlieger. Dat is verschrikkelijk. De dij zelf weet ik eigenlijk net heel goed meer. Dat is wat een waas. Ja, op een gegeven moment komt het besef voor en ja, dat is natuurlijk wel een beste klap best. Maar de brand is uit, dus we gaan weer verder. Zo neemt de nieuwe generatie het werk in het kistenfabriek oer. We proberen dus er wel wat uit te werken. Hiermee zeg hier op de werkvlier met de productie van de kist, maar er zich nergens mee bemoeien. En op kantoor probeer ik er wel wat uit te werken. Ach, die mannen mag ik net alles meer weten. Ik stap je volgend jaar en de jongens die moeten maar met de merken meegingen. Dus hij die had 60 jaar werken, dus hij had het echt verzinnen. Het is wel een man met een hele potte kennis en ervaring, dus ik zal maar wat nodig hebben. Nee, al die jaren in de productie van deertskisten kan het net oors als dat de Hooglands ekkel nijtocht ha oer haar eigen uitveert. Ik heb mijn eigen kistingen, die zit er al sinds 2007. Het mag net verkocht worden, want dan is het net best. De kist die weegt 80 kilo zwier. Het is een massief wieken. Het is een Amerikaans model met verstelbaar matras. En dan zit een kastje in. Dat is van mijn creditcard en mijn mobiel. Die gaat ik mee, ja. Ik wil lekker een massief kist hebben en ik wil beroepen worden. En het moet een hele dikke, zware kist worden, want ik wil dat ze de laatste keer nog les van me hebben.